presteert mijn winkelgebied en hoe goed doe ik het ten opzichte van andere winkelgebieden? Waar komen mijn bezoekers vandaan en wat is de trend in winkelbezoekers? Wat is het beste aanbod in mijn winkelgebied en hoe geef ik de transformatie van mijn winkelgebied vorm? Dit zijn zomaar een aantal vragen die in een hoop winkelgebieden spelen. In deze presentatie nemen we u mee op basis van hoe location intelligence bij kan dragen in dit soort type vraagstukken. Betrokkenen bij winkelgebieden hebben op dit moment een grote uitdaging en verantwoordelijkheid voor het aantrekkelijk houden van deze winkelgebieden. Hiervoor moeten ze alles op alles zetten om dit voor elkaar te krijgen. Data kan hier een grote rol bij spelen. Ik ben Anton Los van Perfect Place. En naast mij staat Jeroen Rozen van Leiden, van Centrum Management Utrecht en Centrum Compagnon. En samen gaan wij u vanmiddag meenemen met betrekking tot data voor winkelgebieden. Ik stel nu eerst even Perfect Place voor, waarna Jeroen wat vertelt over Centrum Management Utrecht en Centrum Compagnon. Perfect Place helpt organisaties met data-gedreven beslissingen te maken. Voor data-gedreven locatiebeslissingen is het nodig dat er goed inzicht is in de bebouwde omgeving. Zoals welke type gebouwen staan hier, welke voorzieningen zijn er in de buurt, welke risicofactoren, hoe bereikbaar is mijn locatie. Hiernaast is het heel belangrijk om inzicht te hebben met betrekking tot inwoners. Welke type inwoners zitten hier, wat is de huishoudensamenstellingen, hoe besteden zij hun geld. En door de samenwerking met Placens hebben we ook zicht op bezoekers in gebieden. Dus wat is het gedrag van bezoekers? Nou, datagedreven is ook een mooi woord, maar veel organisaties hebben er toch nog moeite aan voor om dat vorm te geven. Data komt uit heel veel verschillende bronnen. Mensen willen weten hoe up-to-date het is. En breng dan nog maar eens alle data van internet, Excelletje, PDFje bij elkaar en zet dat om naar informatie. Nou, dat is waar Perfect Place voor staat. Wij helpen organisaties om datagedreven locatiebeslissingen te maken. Jeroen, stel jezelf voor. Ja, dat ga ik doen. Dankjewel Anton. Ik ben Jeroen Roos van Leiden, 44 jaar en vanuit mijn bedrijf de Centrum Compagnon ondersteun ik ondernemerscollectieven in centrum- en winkelgebieden. En dat doe ik eigenlijk door ervoor te zorgen, met advies en praktische ondersteuning ervoor te zorgen dat zij projecten en activiteiten kunnen organiseren die bijdragen aan het economisch functioneren van die gebieden. En een professionele gesprekspartner zijn voor lokale, regionale, provinciale en landelijke overheid. Als het gaat eigenlijk over de uitdagingen waar die gebieden mee worstelen, dan kan data daar enorm bij helpen. En eigenlijk onderwerpen die bijvoorbeeld spelen bij het Centrum Management Utrecht, daar ben ik nu inmiddels 10 jaar bij betrokken, zijn bijvoorbeeld de openbare ruimte, de bereikbaarheid van een centrumgebied, de marketing, dus hoe richt ik me op de juiste doelgroepen, bereik ik genoeg mensen, maar bereik ik ook de juiste mensen. Toekomst en onderzoek, dus hoe ontwikkelt het zich in een bepaald gebied? Nemen de bezoekersaantallen toe? Zijn het de juiste bezoekers die we trekken of willen we ons richten op een andere bezoekersdoelgroep? En de ondersteuning en ontwikkeling van ondernemers. Dus dat gaat dan bijvoorbeeld over digitalisering die ondernemers in toenemende mate moeten toepassen om aantrekkelijk te blijven voor bezoekers. En daartoe werken we eigenlijk samen met een aantal verschillende partijen, waaronder Perfect Place. Dus vandaar dat we nu deze presentatie gezamenlijk geven. Anton, misschien kun jij nog wat meer vertellen over wat je inderdaad wat we gezamenlijk doen. Ja, dankjewel. Gaan we doen. De presentatie is opgedeeld in een aantal onderdelen. Inzicht in bezoekers is daar een belangrijk onderdeel. Dat doen we op basis van GPS-signalen. Dus het eerste gedeelte is van GPS-signaal naar bezoekersinformatie. Dat gaat meer iets meer over de techniek. Van daaruit gaan we van bezoekersinformatie naar sturingsinformatie toe. Dus hoe gaan we de data inzetten? En daarnaast laten Jeroen en ik nog een aantal voorbeelden zien van informatie die we in Utrecht gebruikt hebben. Online is er natuurlijk ontzettend veel informatie beschikbaar over gedrag van bezoekers. Maar offline is dat toch over het algemeen ontzettend moeilijk te krijgen. Terwijl er wel ontzettend veel behoefte aan is om meer zicht op bezoekers te krijgen en bijvoorbeeld de herkomst van bezoekers. Welke impact heeft corona op bezoekers? Wat zijn de veranderingen in verzorgingsgebied?
En welke gebieden in het centrum presteren nog wel goed. Het ontbreekt winkelgebieden vaak aan dit soort specifieke inzichten. En dat wordt nu vaak ingevuld met een gevoel of met een enquête, wat een momentopname is, of op basis van wifi, wat heel erg locatiebepalend is. En met data van mobiele telefoons kan er eigenlijk veel meer data verkregen worden. Jeroen, welk probleem is er eigenlijk voor jullie als er beperkt zicht is op wat er daadwerkelijk gebeurt in een centrumgebied? Nou, het lastige is dan dat het moeilijk is om eigenlijk de activiteiten en bijvoorbeeld projecten die je uitvoert, om daar proactief regie op te kunnen voeren. Dus je weet eigenlijk op dat moment onvoldoende of een activiteit die je bijvoorbeeld organiseert of een maatregel die je neemt in de openbare ruimte wel het juiste effect heeft. En daarbij is het wel van belangrijk dat je zowel over kwantitatieve gegevens beschikt. Dus leidt een ingreep in de openbare ruimte bijvoorbeeld toe dat mensen die route meer gaan nemen. En veranderen we daardoor de looproutes in een centrum en trek je ook meer bezoek een specifieke plek op. Maar ook, wie bereik je dan? Waar komen ze vandaan? Hoe verplaatsen ze zich door het centrum? Wat is de verblijfstijd? Dus op het moment dat je daar eigenlijk onvoldoende grip op hebt, kun je ook niet actieve regie voeren. En dat zag je bijvoorbeeld, denk ik, ook heel goed tijdens corona. Waarin op het moment dat je eigenlijk niet weet hoeveel mensen er in een gebied zijn, dan wordt druk heel subjectief. Ja. Want als ik iets druk vind, dan is dat misschien wel bij een ander aantal bezoekers dan als jij iets druk zou vinden in een bepaald gebied. Dus juist ook om regie te voeren en daarover het gesprek te voeren, kan data heel erg helpen. Dat gaat dan met name over aantallen, dus die kwantitatieve data. Maar de kwalitatieve data is net zo belangrijk. Dan gaat het er bijvoorbeeld om, je wil je richten op de kwaliteitsbezoeker. Maar ja, als je alleen maar aantallen hebt, wie is die kwaliteitsbezoeker dan? Ja. En hoe kun je daar iets van vinden? En in welke mate kun je bepalen of je strategie succesvol is? Dus die data is heel erg belangrijk. Wil je regie kunnen voeren op een centrumgebied? Ja. Nou, dankjewel. En er zijn inderdaad een hoop onderwerpen die aan bod komen in de presentatie. We gebruiken apps, data van apps van mobiele telefoons, waarbij we een GPS-signaal, via GPS-signaal de locatievoorziening van gebruikers krijgen. Doordat mensen toestemming geven voor het gebruik van locatievoorziening, voldoen we ook aan de privacyvoorwaarden. En een heel belangrijk punt daarbij is dat het individu niet belangrijk is, dus de data wordt ook opgeschoond. En op die manier bewerkt dat het nooit naar een individu te herleiden is. En zeker gebruikers als gemeentes of winkeleigenaren kunnen voor het gebruik van die data nooit aangesproken worden dat ze niet voldoen aan de privacy voorwaarden. De impact van deze data is ontzettend groot. Hè, want stel je voor, je hebt gewoon een kaart van Nederland en overal staan daar GPS-locaties op. We hebben data voor heel Nederland tot onze beschikking. We hebben data vanaf mei 2019 terug. En een groot voordeel daarbij is dat er ook bijvoorbeeld geen apparatuur benodigd is om een locatie te meten, want we gebruiken apps van mobiele telefoons. En daarmee is er ontzettend grote flexibiliteit ook in het gebruik van deze data en type inzichten. Wat zie jij als grootste voordeel van deze techniek, Heren? Nou, ik denk, je noemt een aantal dingen op. Ik denk dat een van de belangrijke is dat je meteen de mogelijkheid hebt om terug te kijken. Daar waar je, als je andere technologieën toepast, je eigenlijk meteen begint met een soort nulmeting. Nee. Dus het is fijn dat als je begint, dat je meteen terug kunt kijken tot in ieder geval mei 2019. Nee. En wat ook fijn is, is dat het in zoverre ook snel voorhanden is. Dus je zult het proces misschien even een klein beetje moeten eiken, maar je kunt heel snel aan de slag al met de data die wordt verzameld, omdat er al een hele grote dataset is waarmee je kunt werken. Kun je dus meteen eigenlijk al nuttige inzichten verschaffen eigenlijk over het gebied en daarmee meteen strategie maken voor de toekomst. Ja, mooi. Dankjewel voor deze aanvulling. Dan hebben we de GPS-signalen, hè, waardoor we patronen van mensen zien. We kunnen het gedrag daarbij zien en we kunnen inzichtelijk maken
waar bezoekers komen. Nou, daar gaan we straks allemaal nog verder bij in. Hè. We gebruiken daarvoor, of we hebben daarvoor 10-15% van de Nederlandse bevolking tot onze beschikking. Nou, dat benchmarken we ook om te komen tot inzichten voor specifieke centrumgebieden. En we gebruiken daar verschillende type apps voor. Hè. Denk daarbij aan navigatie-apps, spelletjes-apps, socials, weer-apps. Dat soort type apps worden gebruikt. En doordat we gedrag van bezoekers analyseren, weten we ook waar ze vandaan komen. En doordat we weten waar ze vandaan komen, kunnen we daar andere data aan toevoegen. Waardoor we de bezoekers ook kunnen gaan profileren, meer informatie kunnen gaan geven. Dat leidt ertoe op deze manier dat er van GPS-signalen van apps van mobiele telefoons gekomen kan worden tot bezoekersinformatie. Je hebt net al een voorzet gegeven van hoe jullie ermee omgaan. En welke data gebruiken jullie eigenlijk nog meer voor analyse van centrumgebieden? Ja. Nou ja, een van de aandachtsgebieden die we vanuit centrummanagement hebben is het aandachtsgebied toekomst en onderzoek. En data die we eigenlijk van oorsprong al heel erg veel verzamelen zijn postcodegegevens. Die vragen we in veel gevallen ook gewoon op bij de gebruiker, de bezoeker. Na afloop van een evenement of aan de hand van consumentenacties. We voeren al sinds 2006 passantentellingen uit. Dus dat zijn echt de fysieke passantentellingen op straat, waar echt een telcordon rondom een centrumgebied wordt gelegd en je gewoon de aantallen turft. Dat doen we in samenwerking met de gemeente, met twee bureaus, Locatus en Strabo. En die geven eigenlijk ook al veel informatie. We hebben nog een aantal passante tellers hangen, onder andere in Hoogkaterijnen en 3 of 4 in het centrum zelf, die ook gewoon informatie geven over de aantallen bezoekers. Wifi-tellingen worden ook gehouden, op basis van eigenlijk een wifi-netwerk wat er is in het centrum. De GPS-locatiegegevens, waar we dus vooral inderdaad ook met jullie voor samenwerken, om te kijken wat komt daar uit. En sinds corona werken we samen met de 12 andere grote steden in een soort grote stedencollectief. Dat is gestart vanuit de branchevereniging in retail. Waarbij we de grootwinkelbedrijven die zijn gevestigd in Utrecht ook vragen om een index op basis waarvan zij de ontwikkeling in bezoek, maar ook de ontwikkeling in omzet in kaart brengen. En juist de benchmark met andere steden is daarin ook wel interessant om goed in de gaten te houden hoe je eigen stad het doet. En daarvan is ook fijn dat het iets is wat we goed kunnen vergelijken ten opzichte van 2019. En daarnaast hebben we gewoon de monitoring van leegstand. We houden actief bij, komt een pand leeg, staat een pand leeg, wat is de status, weten we van ondernemers of ze bijvoorbeeld gaan vertrekken. En op die manier proberen we eigenlijk ook het economisch functioneren van het centrum goed in kaart te brengen. En juist het kwalitatieve deel van de data die jullie kunnen leveren is daar een mooie aanvulling op. Dankjewel. Nou, wij geloven er ook echt in dat data, als je dat op een goede manier met elkaar in verband brengt, en dat echt gaat bijdragen aan veel informatie. Maar de impact van GPS-data, doordat je daar een hoge nauwkeurigheid hebt voor heel Nederland, de historische data wat net genoemd werd, en het gaan combineren met andere inbronnen of met andere bronnen, dat het echt kan resulteren in inzichten voor elk gewenst gebied. En dat je op die manier een hele grote flexibiliteit in monitoring hebt, maar ook in schaalbaarheid. Hè. Dus we kunnen ook 100 of 200 winkelgebieden in één keer analyseren. En wat ook nog een groot voordeel is, is dat je ook de gebieden die je met elkaar gaat vergelijken, op dezelfde manier met elkaar gaat vergelijken. Dus dat je ook geen andere type data door elkaar gaat brengen en op een andere manier moet interpreteren. Geef in de chat aan welke informatie voor u belangrijk is. Dan kan ik die vragen straks meenemen in eventuele beantwoording daarvan. Dit was het gedeelte met betrekking tot hoe van GPS-signalen gekomen kan worden naar bezoekersinformatie. En van daaruit willen we naar sturingsinformatie uiteraard gaan. En met deze data en de combinatie, het combineren met andere data,
kunnen we eigenlijk 7 belangrijke vragen gaan beantwoorden. Hoe presteert mijn winkelgebied ten opzichte van andere winkelgebieden? Waar komt mijn bezoeker vandaan? Welke type bezoeker komt er voornamelijk? Past het aanbod bij de bezoeker? Hoe kan ik mijn campagnes het beste ingerichten? Heeft mijn campagne het gewenste resultaat? En hiermee kan er ook een continu proces in gang gezet worden voor het verder optimaliseren. Deze onderdelen gaan we langs. Hoe presteert mijn winkelgebied? Met onze data kunnen we trends inzichtelijk maken en geven een indicatie van de aantallen die daarbij horen. Als al gezegd, we kunnen al tot mei 2019 terug, dus op die manier is er ook gelijk een trend inzichtelijk. Een bezoekersfrequentie kunnen we inzichtelijk maken. Dus zijn er toevallige passanten of komen er ook veel mensen naar een locatie terug? We geven ook veel informatie hiermee over het kwalitatieve gebruik eigenlijk van gebieden. Door inzichtelijk te maken welke momenten van de dag een locatie of een gebied, een straat, een druk is. Op die manier kunnen er ook verschillende gebieden met elkaar vergeleken worden. Maar ook hoe lang verblijven mensen en bezoekers in een gebied en zien we daar veranderingen in. En daarmee maken we ook onderscheid in bewoners en bezoekers. Doordat de data en de analyse heel flexibel zijn, kunnen er ook gelijk vergelijken of benchmarks gemaakt worden met andere winkelgebieden. Maar we kunnen ook inzichtelijk maken hoe een winkelgebied of een straat ten opzichte presteert van concurrerende gebieden. Maar ook bijvoorbeeld, draagt de mediamarkt nou echt bij aan bezoekers in een winkelgebied? Of zoals we in Utrecht gedaan hebben, gaan mensen van het Spoorwegmuseum daarna ook nog naar een centrumgebieden toe. We zijn een aantal onderdelen net langsgelopen, Jeroen. Vaak hebben we gezegd, we gaan straks even wat de diepte in. Maar welke inzichten zijn hierbij voor jullie echt van waarde? Nou, ook wel de verdeling van bezoek over de dag. Tijdens de maatregelen rondom corona en het handhaven van 1,5 meter in de openbare ruimte zijn we vanuit centrummanagement, zaten wij natuurlijk heel erg aan de kant van verantwoord en gastvrij. Hoe zorg je ervoor dat je gebied toegankelijk blijft voor de bezoeker? Daar waar je vanuit overheid natuurlijk echt ging over de veiligheid. En wij hebben toen met name ingezet op dynamisch programmeren. Dus eigenlijk, dat wil zoveel zeggen van, wees streng op de momenten dat het nodig is. Hè. Dat je echt streng moet handhaven op de momenten dat er meer bezoekers zijn en je echt moet zorgen dat er voldoende ruimte blijft. Maar geef ook de ruimte weer terug aan ondernemers op het moment dat er gewoon ruimte is en die bezoekers met gemak 1,5 meter afstand kunnen houden. En juist met bijvoorbeeld de spreiding over de dag konden we heel duidelijk laten zien dat eigenlijk alleen op zaterdag tussen 2 en 4 de momenten waren waarop die maatregelen nodig waren. En je daardoor dus ook de mogelijkheid had om op andere momenten bijvoorbeeld straten weer 2-richtingsverkeer toe te staan in plaats van 1-richtingsverkeer. Waardoor je ook veel makkelijker en soepelere doorstroom van bezoekers had over eigenlijk over de dag heen, maar ook door het centrum zelf. En ik denk dat het er echt ook wel heeft bijgedragen dat je daardoor ook politiek heel erg het vertrouwen had dat ze het onder controle hadden. En daarom ook bijvoorbeeld geen maatregelen hebben moeten nemen om echt een centrum af te sluiten. Doordat er gewoon en het inzicht was in aantallen, maar ook het vertrouwen dat door eigenlijk echt proactieve regie te kunnen nemen op die maatregelen, dat alles gewoon soepel bleef verlopen. Dus ik denk dat dat een heel belangrijk inzicht is geweest. Ja. Mooi. Dat is eigenlijk de locatieanalyse zelf. Dus wat gebeurt er in de straten? Wat gebeurt er in een grote gebied? Ontzettend belangrijk is natuurlijk ook wat de herkomst van bezoekers zijn en de trends daarin. Als al net aangegeven, de herkomst analyseren wij tot op postcode 6 niveau. Doordat we tot op postcode 6 niveau doen, blijven we ook voldoen aan de privacyvoorwaarden, maar kunnen we wel de data daarna goed verrijken om tot profielen bijvoorbeeld te komen. Daar gaan we straks verder op in. Hoe kregen jullie nu eigenlijk tot nu toe zicht op je verzorgingsgebied? Met enquêtes.
eigenlijk. Naast de passante tellingen werd dat vaker wel gecombineerd met een kwalitatief onderzoek. Ja. Waarbij mensen gewoon werden geënquêteerd. Zowel mensen die er ter plekke al waren of mensen die ook nog het gebied zouden moeten bezoeken. Want je wil natuurlijk niet alleen de mensen enquêteren die al in het gebied zijn. Maar je bent ook vooral geïnteresseerd in de mensen die er niet komen of er misschien nog gaan komen. Dus in de meeste gevallen eigenlijk met enquêtes en inderdaad door postcodes te vragen na afloop van een evenement of bij een bezoek aan een evenement. Ja. Oké. Okay. Nou ja, en met onze techniek is het eigenlijk mogelijk om gewoon een constante meting te doen en dat eigenlijk op die manier over langere perioden ook inzichtelijk te maken en daar trends van te kijken. Nou ja, en te vergelijken. En ik vond het zelf wel interessant, want we hadden dus inderdaad afgelopen maanden ook even gekeken van nou, hoe heeft het bezoek zich ontwikkeld. Een van de dingen die je daar bijvoorbeeld uit zag was dat in dezelfde periode vorig jaar hadden we ongeveer 50% bezoek uit de provincie Utrecht zelf en 50% van daarbuiten. Terwijl afgelopen maanden is dat toch wel een verschuiving geweest. Dus 60% was nu afkomstig uit de provincie en 40% van daarbuiten. En dat vraagt ook om andere regie eigenlijk of andere maatregelen als het gaat over je marketinginspanningen bijvoorbeeld. Oké, mooi. Doordat we tot op postcode 6-niveau analyseren, kunnen we ook een heel goed overheersend profiel maken van de bezoekers die er komen. Wij maken gebruik daarbij van Woos. Er zijn ook andere bronnen eventueel ter beschikking. Maar door deze profilering te doen, is er veel beter zicht eigenlijk van, komt hier nou een idealistische shopper of komt er een budget shopper of een shopper die meer gericht is op kwaliteit. Waar besteedt hij zijn geld eigenlijk aan? En er zijn ook kenmerken aan vast van welke type winkels passen hier nu bij? Of en welke type evenementen zou ik hier eigenlijk moeten gaan organiseren? Dus op die manier kunnen er ook vragen met betrekking tot branchering of leegstandsbestrijding, kunnen op die manier richting worden gegeven. En bij sommige bij profielen zit ook vaak heel concrete type winkels. Hè? Een CNA of een Xenos of andere type winkels. Kwaliteitswinkels of slagers die de juiste bij passen. Jeroen, jullie gebruiken ook profielen. Kan je iets vertellen over welke keuze jullie gemaakt hebben? En ik zag bijvoorbeeld laatst een LinkedIn-post van je waarin laten zien werd dat er culturele voorzieningen in leegstandspanden kwamen. Was dat ook op die manier toch wel aan elkaar gelinkt, zeg maar? Dat soort keuzes op basis van profielen gemaakt worden? Ja, zeker. We hebben eigenlijk voor duurzaam herstel van de bezoekerseconomie werken we nou samen met de gemeente en Utrecht Marketing. En voor die duurzame leisure-strategie zijn er twee hoofddoelgroepen aangewezen. We hebben ons daarbij gebaseerd op leefstijlvinder, om eigenlijk echt tot die omschrijving te komen van de twee belangrijkste doelgroepen voor ons. En die twee groepen, die vinden met name ook cultureel aanbod heel erg belangrijk. En daar kwamen eigenlijk een aantal dingen mooi samen. Want wat we zelf zagen in de aanpak leegstand was dat we ook wel in een aantal straten gewoon de verandering willen faciliteren van een verandering van een winkelstraat naar een straat met winkels en ook andere functies willen toevoegen. En dus we zijn juist ook in die straten zijn we wat meer cultureel aanbod gaan toevoegen. En hebben nu onder andere een etalage ingericht waarbij er in ieder geval tot en met 1 november cultureel aanbod wordt gepresenteerd vanuit een oud H&M-pand, dus een winkelpand wat nu eigenlijk veel meer bijna een soort culturele etalage is van al het aanbod aan cultuur wat er in Utrecht is en waar je ook voorstellingen kunt bewonderen. Ja. Leuk. Ja, mooi dat het zo op die manier dan bij elkaar komt. Dan weet je wie de maxie of de bezoeker is die er komt en zijn kenmerken. Maar dan moet je hem ook nog gaan bereiken. En dit zijn onderwerpen, dat is eigenlijk ook weer een onderwerp op zich, maar ik wil hem toch even kort aanstippen. Hè, dat beide verschillende type doelgroepen of winkelprofielen zijn ook weer kenmerken hoe je die het beste kan benaderen. Dus sommigen kunnen het beste via social media, maar anderen kunnen echt veel beter, bijvoorbeeld zelfs via huis-in-huisbladen of een advertentie daarin, gewoon het beste benaderd worden. Dus ook op die manier geeft het directe input om de juiste keuze te maken, om de juiste bezoeker ook te hebben. En
Er is een beetje een gevoel altijd dat er altijd heel veel, dat het alleen maar gaat om meer bezoekers. Maar nou, in mijn inziens gaat het ook juist om ja, de juiste bezoeker. Hè. En dat hoeft niet per se meer te betekenen. Maar met de juiste bezoeker, ja, die ook gewoon zijn geld gaat besteden. Of van de juiste van het aanbod gebruik maakt, daar gaat het uiteindelijk om. En doordat we ook de data hebben van de profielen en waar die wonen, kunnen ze op die manier dus ook heel gericht benaderd gaan worden binnen het verzorgingsgebied. Wat er geanalyseerd is en die ook belangrijk is. En door deze gerichtheid is er meer rendement te halen op marketingcampagnes. Meer rendement, hè, dat kan ook gemonitord worden. Hè. Dus we kunnen ook zien of een bepaald profiel daadwerkelijk meer naar een winkelgebied komt. Of dat uit een bepaald gebied meer bezoekers gaan komen. En juist door dit soort dingen, door het monitoren en daarop te gaan sturen, ja, misschien zelfs AB-testing te gaan doen, ja, kan er echt veel betere resultaten gehaald worden. Jullie zijn ook met steeds meer ROI op marketingcampagnes bezig, begreep ik? Ja, zeker. Nou ja, het is heel erg belangrijk. Bij marketing wordt heel erg vaak alleen gekeken naar bijvoorbeeld de kosten. Maar het is natuurlijk veel interessanter om het met elkaar te hebben over de rendement en conversie die je boekt. Ik denk dat er daarnaast voor centrumgebieden echt nog wel meer doelen zijn, zeg maar, waarvoor je die data kunt gebruiken. Enerzijds, wat ik al zei, duiding richting gemeentepolitiek. Welke kant gaat het op? Zijn er nu inderdaad meer bezoekers? Worden het er minder? In hoeverre lukt het om beter de doelgroep die je met elkaar hebt benoemd te bereiken? Dus niet zozeer in aantallen, maar bereik je de juiste bezoekers, zoals je zelf net ook al zei. Hoe voer je regie op het centrum? Is er nog ruimte om meters toe te voegen? Of ben je te groot? Dan zouden de meters weg moeten. Is er iets anders nodig in de openbare ruimte? Want verschillende doelgroepen vragen ook om een andere invulling van de openbare ruimte. Of meer groen, of juist minder groen. In termen van mobiliteit en bereikbaarheid. Hoe komen ze naar je centrumgebied? Kun je daar nog op sturen? Want ook die verschillende doelgroepen kiezen ook vaak eerder voor bijvoorbeeld misschien wel de auto of juist eerder het openbaar vervoer of fiets of lopend. En hoe faciliteer je dat dan? Ja, hoe ondersteun je ondernemers? Waar hebben zij behoefte aan en wat is er dan nodig? Hè? Hoe kun je ze eigenlijk helpen om ook de juiste doelgroep te bereiken? In termen van marketing en communicatie, want enerzijds is het mooi om vast te stellen wie er al komt. Ja, dat kun je niet goed doen op basis van GPS, maar je gaat natuurlijk eigenlijk ook een interventie bedenken of een marketingcampagne voeren. En vervolgens wil je zien of je ook de juiste bezoeker bereikt. Dus ik denk dat dat erg belangrijk is. Ja. Ja. Van sturingsinformatie naar resultaten brengt dat eigenlijk. Hè. Dus met deze data is er zicht op offline gedrag. Hoe gedragen mensen zich in een winkelgebied? Hoe presteert mijn winkelgebied ten opzichte van andere gebieden? Het winkelprofiel en het verzorgingsgebied worden veel meer duidelijk. En wat we net ook al merken en ook in het laatste sheet van Jeroen naar voren komt. Hè, er is gewoon veel meer keus door lokale profilering. Dat gaat naar aanpassingen in het openbaar gebied, aan signing, aan voorzieningen. De branchering kan daarop aangepast worden. En campagnes kunnen geoptimaliseerd worden en gemonitord worden. Er is al heel veel verteld over hoe sturingsinformatie ook toegepast wordt. En ik laat je graag nog meer zien. Stuur me even een berichtje in de chat of neem komende dagen contact met mij of met Jeroen op voor meer informatie. Want we gaan graag met jullie in gesprek hoe we jullie kunnen helpen bij de aanpassingen en de ontwikkelingen in jullie winkelgebied. Dan zijn we alweer bij de laatste slide toe. Met onze contactgegevens. Dus neem contact op voor de juiste inzichten en acties voor uw winkelgebied. Ja, bedankt voor jullie aandacht en graag tot snel.